Toen wij ermee begonnen zijn, hebben we zijn van wij gaan iedereen in het dorp benaderen. En had zich een groep van dikke 225 die gaan aanmelden. En die gaan gedurende de bouw die geholpen, jongens, sneurs, maar ook een hele grote groep die het arbeidsproces winnen. Ja, die ben hier ook net wijs te slaan. Die winnen hier al die ben hier nog inmiddels 2 heel je west. Nou is het al inwoners van Holwert al groen hier nog aardig waarom gaan. Is het nog wel verstandig om dan het multifunctionele accommodatie te bouwen? Jazeker, is dat verstandig. Wij zien nu ook al, nou wij zijn accommodatie hier hebben, maar dat geldt ook voor het gezondheidscentrum wat we hier met z'n allen gebouwd hebben. Dat jonge mensen hier weer huizen kopen. Voor de leberheid is dit een echt impuls. We zijn maar een hele grote mensen in het dorp en net alleen vrijwilligers hier bij het MWA. Geld is altijd eigenlijk het belangrijkste wat je met plannen beginnen. Maar we hebben een groot gedeelte oplossen kunnen door zelfwerkzaamheid. Dus een heel groot bedrag van de investering die zit in ons kapitaal en dat zijn dus vrijwilligers. Nou, Mijlekwander kostte 2,5 miljoen. Waarvan 1,3 miljoen van de gemeente Dongeredeel kregen is. En we hebben 5 ton aan subsidies kregen. En de 250.000 zelfwerkzaamheid, wat inmiddels al een groter bedrag worden is over 18. In het nieuwe gebouw zit dus de sporthal, die is besteenbleven. Daar is een heel schild omheen gebouwd. Maar een kinderdagverblijf, maar een peuterspeelzaal, maar een jongerenburg wat hier onder de grond zit. Maar een theaterzaal, een multifunctionele theaterzaal, die we gebruiken kennen voor feesten en partijen. Dwarfshuiszaal, die vervolgens weer opsplitsen worden in de Listerzaal. We hadden een lifestyle ruimte voor fitness. De kantine natuurlijk, dat soort zaken. Je moet een bijzonder gelukkige man staan. Bij zoveel vrijwilligerswerk en zoveel tijd inspanning die ze dingen hebben, is dat een prachtdij natuurlijk.